Dan gaan we verder met bloemen en planten. Want die mensen natuurlijk is hoe is gezelliger. Maar ze roepen ik vaak vragen op. Welke plant zes wedel? Hoe zorgen ze ervoor dat ze echt mooi blijven? Hoe hast ze in leven natuurlijk? Gelukkig hebben we hier te hulp in de studio. Sjoerd Veenstra, eigenaar van Tuin in de Westerrijn, is onskeur. En hij had een aantal, heel wat planten en Leven Green mijn naam. De beste in de studio om rust te vertellen. Ik ken je net heel goed zien, maar dat is helemaal goed. Ik ga er een beetje in de jungle van maken. Dat is heel gezellig. Een gezellige jungle. Goedemorgen, Sjoerd. Welkom. Goeie. Wat leuk als de best. Dankjewel. Ik hier eigenlijk meteen een eerste vraag aan jou. Want ik ried hier Joert Hinne langs de centrale as. En dan ried ik langs die bedrijf. Langs de tuin. En toen, want ik hier me wat inlezen in die bedrijf. En daar had hij 15.000 planten, als het goed is. Het zou volle stuk standaard worden, ja. Maar hoe haast die überhaupt al in leven? Hoe gaat dat steeds maar in die bedrijf? Maar bij elke plant langs mijn gieter? Nee, we hebben een heel groot watersysteem. Ik denk dat er misschien ook wel 15 kilometer slang over het hele terrein heen en erin. 15 kilometer slang? Ja. En dat is al je computer gestuurd. Oh, serieus? Ja. En is dat dan indeeld? Want dan had natuurlijk die bloemen komen overal bij, over de hele wereld. Bijvoorbeeld uit de woestijn volgens mij, hè? Cactussen. Ja. Maar ik wil planten uit Italië. Ik zeg maar wat. Iedereen had zijn eigen behandeling nodig. Toch? Ja, dat hebben we dan al jaar in. In elke pot steken we van die pensjes. Een druppelaar nemen we dat. Ja. En dan dan hebben we 3 verschillende. Die in jou 12 liter, de andere 4 liter of 8 liter. En dan kunnen we dat op een computer weer instellen van dat met zoveel minuten draaien. Ja. En dan kun je het precies regelen. Ik vreeg het echt al. Ik denk, mag er nou elke jongen bij al die planten langs? Maar dat valt gelukkig mij. Nee, dan kon nog wat 10 man extra personeel hebben om dat ooit te regelen. Nee, dat is net het wel. Dat is het mooie van de techniek. Dat is goed. Dat is een goede ding. Hè? Nou, dan haast hele volle planten mijn naam. Wat haast mijn naam? Want het mooie waar komt er haast aan. Mensen die hebben zin om in de tuin te werken. Ja. Wat kist ze onrieden? Waar kunnen we mee beginnen? Nou, dat is een beetje het probleem om een keuze te maken. Er is een volle mooi spul. Eigenlijk zie ik nou wat zien ik volle mij niet meer ken. Maar ik denk ik neem mee wat eetbare dingen mee. Ja. We beginnen voor de week dan deze citrusbiemkes betussen krijgen. Is dan de kumquat. Dat is een iets mandarijnachtige plantjes dat die kist met schillen al eten. En die 6 binnendel of 6 die boetendel? Die 6 kist nou naar binnen zetten. Ja. Maar in principe als de nacht vast voorbij is dan... eigenlijk zouden we dat nou een beetje gewoon boeten staan. En dan wordt het ook echt een BM? Ja, dit is een dwergsoort. De simmers zijn eigenlijk te kwart om echt te groeien. Dan moet je wat snoeien, dus dan kun je dit mooi op dit formaat horen. En die kist uiteindelijk gewoon eten, die mandarijntjes en die citrus. Ja. Dus dat is die oranje, de citrus. Dan hebben we hier de afvaltraube. Is dat een banaan? Nee, dat is een druif. Een druif. Banana. Zat er banana op het... Ja, dat is dit banana. Ik vond het wel een leuk soort. Okay. Dat is een druif, maar een beetje het aroma van een banaan. Dus serieus? Er zijn wat negere soorten, wat apartere soorten hebben we dan te staan. Ja. Nou, ik vond het wel leuk om even... Wat leuk. Efficiënt te letten. En die kist echt boeten al zetten? Die kist nou echt al boetendel zetten? Die kist nou gewoon een plantje. Maar op een mooi zinnig plakje zetten. Ja. Hier, maar goed op een zin. En dan wordt de druiven en goed riepen in het klimaat hier. En wat zijn ze nou? Die had dus de aroma van de banaan. Ja. Het is een druif, maar bananensmaak. Zo mag dat een beetje zeer. Wat goed, wat leuk. En als mensen nou vrij... Oh nee, sorry. Die horen die daarnaast die ik even vertellen. Is dan de kiwibes. Ja. Die superwinterhut. Ja. Dit is dan de vrouwelijke variant. Daar moest altijd een mandje naast zetten voor de bevruchting. Hoe als ik nou bij de tuin ben en ik denk, die wil ik keepje. Hoe weet ik dan dat het vrouwelijk is? Dus op de etiketje staat een embleemke van het vrouwelijke embleem. En er staat op een foto-etiket hier zit een vruchtje zo. Dan wist eigenlijk dat de vrouwelijke plant is. En als er dan net een mannelijke nijs is, dan gebeurt er niks? Nee, het bloeit er wel, maar dan wordt er net bevruchten. Oh, serieus? Ja. Maar dit is echt die kiwibes is echt een hele snelle groeier. Dus als je zegt van ik wil een skirting snel tegen en ik wil eigenlijk wat lekkers van snoepen. Dan is dat een ideale plant. En die maakt op de zinnen staan? Op een zinnen staan. Kijk eens, de druif die erin staat. En dan zijn mini kiwietjes, die kist ik weer met skill en al eten. En dan mag dus een mannelijke en een vrouwelijke nijs zetten? Ja, maar kist wel 10 je vrouwelijke plant zetten in je mandje ertussen. Dan redt dat ermee. Wat grappig. En dan, als we die nou plantje, dan haast dit seizoen daar ook al profijt van? Of had het in je nodig? Ja, de kinderen wordt omgekomen, maar dat zal er net helemaal gaan. Maar dan het hier erop, dan hing het dat helemaal vol, ja. Wat goed. Dus dat zijn echt de planten, of de druif en de kiwi. Ja. Die kist al boetendeel zetten. Ja. Dat meesten nou snel hun terras een beetje onkleien willen. Wat zouden ze dan onrieden?
als je van de geraniums en de vlijdige liezen, dan zei je eigenlijk een correcte gauw. Maar dan had je nou de margrieten al. Die hebben een mooie niet mij met geel, roze en rere kleuren erin. Deze drie kleuren in? 3 kleuren in een pot. Haast dat zelf? Die of is dat? Nee, dus dat komt uit Italië. Oh, serieus? Ja. Oké. Ja, superleuk. Het bloeit ook heel lang, maar het was nog even nu bloeide blommetjes eruit plukken. Ja. Maar super vrolijk. Die kan meestal nou al boetendel zetten. Ja. En dan haast Deze mooie grote pezen, dat is de polygala. Ja. Die groeit vrij snel, maar je bloeit nou al, maar dat bloeit echt gewoon november eigenlijk staan. Het is een kuiplant. Ja. Die kan wel ietsjes voor staan. Maar dan, als hem dan bij de jestek weer even binnen zet en hoe wint hem op een jacht plak, vorstvrij. En dan bij de meid die er naar boeten, dan bloeit de volgende direct weer gewoon volop terug. Dus die, en de hoest net heel veel om te dwaan. Nee, dat is echt een fantastische plant. Is dus dit. die zet in een pot boetendel in november of helst binnen. En in april zet hem bij boeten. Ja, als die nou naar boeten zet dan, van het Simmerijk, dan is het een bosje van wel 80 centimeter vol met die mooie peersenblommen. Ja. En die verschoont zichzelf, zeg maar. Dus dan hoest ik net de uitbloeide blommen eruit te plukken. Dat valt eruit en dan is het clear. En hoe heet die? Dat is de polygala. polygala. En die is PS? En die is alleen in PS? Of heb je Dus is alleen nog in PS. Alleen in PS. Ja. Oké. Dan hebben we hier binnen het viooltjes hiervoor. Nee, dat is de... Sorry. Nee, hindert niks. Ik wil die alles leren. Ja, heel goed. Dit is de steenraket. De Erysimum balsmouw. Dat is ook weer een soortje. Die bloeit heel betier. Ja. Maar als die nou dan in de tuin zet, goed op een zinnen. Maar eigenlijk net te droog, maar ik ben net te wierd. Dan bloeit er rond december daar. Oh, serieus? Ja. En die wordt ook heel grut? Dan is er eind van de simmer is er 60, 70 centimeter heeg. Maar vol met blom. Ja. Een keer stinkst in de sim, als je weet me wat heeg, dan knipst alle knappen er even uit. Tot het green weg. Ja. Dan hoort hem wat een beetje compact. En dan die planten, die haast in een pot? Nou, gewoon in de tuin. Of kist me in de tuin Die is zetten? gewoon in de tuin, dat is het mooiste. En daar ja. haast dus ook verschillende kleuren werk? Als verschillende kleuren in. Ja. Maar ik wil zeggen, de peerse is het sterkste. Ja. Die bloeit eigenlijk het langste terug. Ja. Goed. En dan daarachter krijg je, dat is munt, toch? Dit is munt, Marokkaanse munt. Ik hou Ja. wel iets goed dus. Oké, dus Ja. is munt. Brinde thee. Hoe kiest nou munt goed plantje? Want ik probeer dat wel eens en het gaat altijd deer bij mij. Ja, dit is een Marokkaanse munt. Dit is echt een goede plant, zeg maar. Die, eigenlijk moet je er een beetje mee oppassen als die in de tuin zet. Want als die plant is, die komt 20 centimeter verder, komt er weer boven. En Ja. als er net geen rekening mee houdt, dan hoef ik het die hele tuin. Haast al je munt. Ja. En dus deze keer gewoon in de tuin zetten en hij doet er het zelf. Ja, ja, ja. En zit er dan, want dat vreeg ik me al les, nou zit er een verschil tussen de munt die dan deze is en die is bijvoorbeeld in de supermarkt keepers? Is dat oors, want de munt uit de supermarkt die gaat al vrij snel deer, toch? Krijg dat Ja, dat is vaak bij plantjes wat uit siert kweekt wordt. Ja. Dat is toch vaak wat zwakker. Of dus in het laboratorium zijn bladje en dan maak je dan wanneer je plantjes van. Dat is wat goedkoper, Ja. maar het is wat zwakker. En dit is gewoon een plant die scoren ze in 10 stukjes en dan zetten we er op na in pot. En dan Dus had ze een sterke plant. het meeste Ja. munt hebben we, maar ze gewoon naar de tuin Ja. in de Ja. Westerijn. En net Helemaal goed. in de supermarkt heb je. Als het een goede sterke plant was, dan is die het beste helje. Ja. Super. Wij moeten langzaam afronden, Sjoerd. Hij is nog een tip van meesten. Als Sjoerd zei van, hey, we willen bij je langs komen in de tuin. Hast iets in de aanbieding, zei hey, je mag echt op letten. Nou, we gaan nou de eerste lavendel is weer mooi in bloei. Dat Ja. is super leuk. Dat is de vlinderlavendel. Dat bloeit echt de hele symmetro. Dus die voor de lavendel kan meesten van middag Ja. al naar de tuin gaan. En voor de groene plantjes, voor in de kassa, we hebben een heel groot assortiment. Dus Super. het staat helemaal vol. Nou, perfect. Welkom. Dus al je naar de tuin in de Westerijn van middag. En heel erg bedankt voor die komst. Ja, ik ben Ik zal je bedankt. even helpen mij de plantjes weer in de doos te zetten. En een heel goed weekend. Best genoeg. Dankjewel. Goed weekend.